Uitgebroken wordt het Fuchse Wilds. Ja, in Gebroken, daar kennen ze geweldig goed vastelavond vieren. Maar ook in Guttekorven, begint allebei met een G, kennen ze ook goed vastelavond vieren. Er zit een oude rot in het vak. Won als een van de allereerste LVK's. Won ook volgens mij in 2006 het LVK, Guus. Klopt toch, hè? Dus toen ja, de wedstrijd, dat smaakt je, hè? Het LVK winnen, hè? Ja, dat is geweldig. Dat smaakt nog meer. Dus dat is de reden waarom we er altijd mee doen. Nou, niet alleen dat. Het meedoen is gewoon hartstikke leuk. Maar kent ze het omschrijven wie dat voelt? Als dan gezag wordt in die laatste run van nou, die puntje gewoon, die komen bij dich uit en dan weet ze, ik heb gewonnen. Wie vult dat? Ja, nu maak je me wel erg lastig. Maar eerst op deze plaats 14 jaar teruggaan. En ja, dat is euforisch. Dat is, dat kan ze gar niet beschrijven. Want dat is, op die avond is dat, het ultieme wat ze kent metmaken. En langzaam gaat die spanning dan er naartoe. En ja, dat is een uitbarsting. Dat is ongelooflijk. Oké, ik heb het lied bij dich helemaal van alleen te gewoon altijd de liedjes maken. Het is een enorme een vuilschrijver. En niet alleen voor die eigen groepje, voor Don Quixote. Maar die schrijft ze ook voor andere mensen. Gaat het ook echt van alleen of moest je dat toch verzwijten? Nou, het gaat echt niet van alleen. Het begin is er wel altijd meteen. Maar daarna begint het echt te werken eigenlijk pas. Ik kan ontzettend schaven aan een liedje dat ik denk zo van een komma heel lang binnen denken. Dus ja, de gaat het echt niet van alleen. Alhoewel, ik heb nu een liedje gemaakt, dat heet wel zo. Het gaat gans van alleen. Maar het echte schrijven, daar gaat bij mij heel veel tijd in zitten. Ja, en hebben die andere Don Quixote-leden dan ook nog over te zeggen? Of is het wat Guus schrijft, dat moeten we doen? Nee, ze beslist niet. Dit jaar zijn er ook weer een heleboel liedjes langsgekomen van zo we dit doen, zo we dat doen, zo. Dat is allemaal ter sprake geweest. En er wordt best wel rekening met gehouden. En uiteindelijk komt ze dan ook bij een liedje waar iedereen het zich in kan vinden. En dat wordt het dan dus. Maar dat betekent wel dat er nog heel veel leuke dingen op de plank liggen. Als ze vuil op de plank hebt liggen, dat is altijd goed. Het liedje wat er voor dit jaar vanavond is gekomen van die grote plank bij Guus Stijn Toes, is het liedje dat Geit die Gans van de Lijn, liedje nummer 27, uitkomend voor Guttekorven, is die Don Quixote.